Farmer 106 van Evert. Met een mooie Monosem maïszaaimachine. Evert, dit is weer een heel ander soort tractor als uit alle andere films. Dit is er een zonder cabine. Is misschien ook alweer een paar jaartjes ouder. Welk bouwjaar is deze zo? Dit is van 576 ongeveer. Ja. Dus die heeft er dan al heel wat jaartjes op zitten. Ja, zeker. Eentje met ervaring. Ja, er wordt er overwegend eigenlijk gebruikt voor maïszaaien en zo. Maïszaaien, wat hooien en klusjes. Klusjes rond het huis. Ja. Nou, hij ziet er nog hartstikke mooi uit. Ja. Ik zal eens even, ook nog even de maïszaaimachine bekijken. Is deze een Monosem? Is dat nou vacuüm of blazen? Vacuüm. Vacuüm, hè? Ja. Een bekker is blazen. Waarschijnlijk wel, ja. Ben ik gisteren achter gekomen. Klopt. Die maïszaaimachine, weet je ook zo ongeveer hoe oud die is? Die zal ook in jaren 80 zijn. Jaren 80, ja. Hij is verder ook niet, het is wel een 6-rijder. Ja, het is een vaste. Maar het is een vaste. Ja, vaste, geen opklapbare. Nog een volkwagen. Een volgwagen, En, ja. Eigenlijk gekozen voor een lichte zaaimachine, een lichte tractor. Ja. Op zeer losse grond. Ja. Nou, even aan de andere kant doen. Mooie 4-cilinder. Voorwielaandrijving. Buiten. Er zit er ook een mooi fluitje op. Met die versnellingen, ik weet nog, dat was een dubbele aanschakeling, dat was eigenlijk bijna specifiek voor vet, hè. Dan was het ook zo, even kijken, dit was 1, dan haal je hem hier door, door het midden haalde je hem door, dan had je nog een keer een versnellingen. En we zat hier in het midden, je zit hier ook de snelgang, hè? Ja, zo zat het. Ja, hierboven zat de snelgang. Ja. En dit was nog een keer hoog laag. Ja, totaal had je 13 versnellingen vooruit. Even kijken, en dan 4. Nou, de achterkas heb je al aan. Dat was hiermee. De rest is allemaal simpel. Recht toe, recht aan. Kunnen we nou een stukje. Even het gaat maïszaaien. Er zit hier echt wel dat typische 4-cilinder ventgeluid in, hè? Ook al een beetje zo'n fluitje erop. Daar houden wij wel van. Ja.
Ja, maar dat heeft niet iedere 4 cilinders. Nee,
Zo, rust.